Gasten en vrijwilligers van de Zonnebloem ontvingen dinsdag een presentje voor de feestdagen. Het pakket is bedoeld om iedereen een hart onder de riem te steken in deze verwarrende crisistijd. Gisteren hebben wij kerstpakketten gemaakt en vandaag gaan we ze naar onze gasten bezorgen. Maar ook naar onze vrijwilligers, omdat het toch wel een heel apart jaar is geweest. Ja, want waarom brengen jullie nu pakketten rond? Omdat wij normaal een kerstdiner hebben. En ja, dat mag nou niet, kan niet. En nou gaan we vandaag de gasten en de vrijwilligers verrassen met een kerstpakket. Dus. Hoe belangrijk is het om iedereen even in het zonnetje te zetten? Dat is heel belangrijk, want door de corona hebben alle gasten en afgelopen jaar bijna geen activiteiten kunnen bewonen. We deden elke maand bijna een hele leuke activiteit, maar dat kan helaas niet. Maar we hebben wel de gasten verrast met Pasen. Hebben ze allemaal een bosje gele tulpen gekregen, dat vonden ze heel erg leuk. En rond de Pinksteren hebben ze allemaal een doosje bonbons gekregen, de gasten en de vrijwilligers. Dus we vergeten hun niet. Maar we hopen dat het toch een keertje een verandering in zal komen. Ja. Ja, want hoe is het voor jullie als activiteitencommissie om telkens weer te schakelen? Want ja, de oorspronkelijke activiteiten kunnen allemaal niet doorgaan. We kunnen allemaal niet doorgaan. Nee, dat vinden we ook heel erg jammer. Want we hadden van alles in petto, kerststukjes maken en het kerstdiner. Dus dat was altijd heel erg leuk om dat te organiseren. Ja, en hoe gaat het er verder uitzien voor jullie? Want ja, voorlopig blijft het een beetje behelpen als bij iedereen, denk ik, hè? We kunnen het hele programma van het vorig jaar overnemen. Want we hebben niks mogen doen. Dus ik hoop februari, maart dat we weer de zaak op mogen pakken. En dat we een muziekmiddag, misschien een keer bingo of zo. Dus iets wat ze allemaal heel erg leuk vinden. Voornamelijk hopen op betere tijden. Ja, maar dat hebben we allemaal niet in de hand. Maar je kunt door een belletje, door een bezoekje, kun je ze toch laten merken dat we er voor hen zijn. Dat is heel belangrijk.